Reuring in Sluis vanwege nieuwe regels voor mensen met een tweede woning. Ik vind de maatregelen heel erg drastisch. Ik denk dat ze ook niet gebaseerd zijn op echt de werkelijke feiten. En verder in deze Zeeland nu. Daders van Ravage basisschool bekend. En de toeterende hond die viral ging. Goedenavond. De nieuwe woonplannen van de gemeente Sluis zorgen voor veel commotie onder eigenaren van tweede woningen. De gemeente wil de verkoop en verhuur van tweede woningen flink inperken. Daardoor komen meer huizen beschikbaar om permanent in te wonen. En dat moet het leven in de dorpen leuker maken. Om dit te realiseren wil de coalitie een aantal maatregelen treffen. Bijvoorbeeld dat een woning maar maximaal 28 dagen per jaar verhuurd mag worden. Wij hebben gekozen voor die 28 dagen, omdat wij denken dat met die 28 dagen juist wij een statement kunnen maken als het gaat over de leefbaarheid en de vitaliteit in die dorpen, om die weer naar een bepaald niveau te brengen, zodat er meer balans is in permanente bewoning en die toeristische verhuur. De eigenaren van een tweede woning zijn het met de plannen van de gemeente niet eens. Ik vind de maatregelen heel erg drastisch. Ik denk dat ze ook niet gebaseerd zijn op echt de werkelijke feiten. Dus maatregelen als over vererving, over de toeristische verhuur. We weten nog helemaal niet hoeveel woningen echt structureel verhuurd worden. Alles gaat door elkaar. Dus ja, ik vind het gewoon chaos. Maar volgens Werkman is het duidelijk. Het gaat om het terugbrengen van de leefbaarheid in de kernen. En daarom wil de gemeente dat er in de komende 10 jaar zo'n 845 woningen ter beschikking komen. Dat is het grootste uitgangspunt, dat wij jongeren in deze streek willen behouden. En dat wij jongeren van buitenaf willen aantrekken, zodat het een win-win situatie wordt. En dat die vitaliteit, die leefbaarheid in die kernen en die voorzieningen die er nu nog zijn, dat die behouden kunnen blijven. Veel eigenaren en inwoners pleiten ook voor gezonde kernen, maar willen dat op een andere manier bereiken en hebben bezwaar ingediend. Ons plan behelst eigenlijk dat wij de regels niet in een huisvestingsverordening opnemen, maar dat we het in het bestemmingsplan opnemen. En dan een bestemmingsplan dat we iedere woning aangeven hoe die bestemd is. En als we dat op die manier gaan doen, dan kunnen we voor 25 jaar vooruit om woningen te gaan bouwen. Woningen voor starters, die zo hard nodig zijn. En daarom gaan we er eigenlijk ook van uit dat dit plan gewoon omarmd gaat worden en wordt uitgevoerd. Dat kan gewoon niet anders. Ik praat erover verder met collega Erik Hollem. Ja, dat maximaal 28 dagen verhuren, dat is één maatregel. Wat nog meer? Nee, er zijn er meerdere. Zonder vergunning mag je geen gebruik meer maken van woningen in een woonkern als tweede woning. De gemeente wil ook een opkoopbescherming in de aan de kust gelegen woonkernen. En sinds vorig jaar was er al een registratie-meldingsplicht voor de toeristische verhuur. En dat allemaal als doel om die leefbaarheid en die vitaliteit in die kernen te behouden of terug te krijgen. Nou zagen we hier mensen die zijn tegen die plannen van de gemeente. Denkt iedereen er zo over? Nee, er is verdeeldheid. Je hebt mensen die zijn tegen, je hebt ook mensen die zijn voor. Er zijn 8 dorps- en stadsraden die zien het wel zitten in die plannen. Die zeggen dat de woningmarkt al jaren op slot zit. Vooral voor mensen die zich permanent willen vestigen binnen de gemeente. Dus die denken dat die nieuwe plannen daar verandering in kan brengen. Ja, en wanneer komt hier nou eens duidelijkheid over? Voor eind maart moet je als eigenaar van een tweede woning of als inwoner bezwaar maken. Een zienswijze moet je indienen. De gemeente gaat die bekijken, beoordelen. En dan als het goed is, neemt de gemeenteraad half mei een beslissing. Wordt vervolgd, dankjewel. 2 kinderen zijn verantwoordelijk voor de ravage in basisschool De Vlieten in Wissekerke 2 weken geleden. Dat is vandaag bekendgemaakt door de schoolbestuurder. De kinderen worden begeleid en de school is in gesprek met de ouders. Over de leeftijd en woonplaats van de 2 wordt expres niets bekendgemaakt. In de school werd ingebroken, er werden toetsenborden kapot gegooid, kasten leeggetrokken en er zat ecoline op de muren. Een man uit Amsterdam die de kogels heeft geleverd waarmee de Vlissingse schoenmaker Johan Quist is vermoord, moet 2 jaar de cel in. De Amsterdammer had een account op Instagram om mensen munitie te verkopen. Zo kwam de verdachte van de moord op Quist bij hem terecht. Quist werd vorig jaar mei doodgeschoten in zijn winkel. 2 dagen later vermoordde dezelfde schutter 2 mensen bij een zorgboerderij in Alblasserdam. Op Quist wilde hij zijn wapen testen, heeft hij verklaard. De rechtszaak tegen hem begint over ruim een week. Pony Mandy van de kinderboerderij in Terneuzen zoekt een nieuw vriendje.
Haar vorige maatje is overleden en daar heeft ze het best moeilijk mee. Ze stond bij het hek, ze was aan het roepen, aan het gillen, zo van, ja, waar is Jessica? Ja, klopt. Ja. Ze was echt wel even eenzaam en het was gek voor haar. Ze zijn een inzamelingsactie gestart om geld bij elkaar te krijgen voor een nieuw maatje. En dat levert veel reacties op. Er zijn heel veel mensen die ons willen helpen met een pony. We krijgen er echt heel veel aangeboden. Ik ben een hele dag bezig met telefoontjes beantwoorden en berichtjes beantwoorden. Maar dat is heel lief natuurlijk. Maar om een pony te kunnen kopen moet je toch eerst voldoende geld hebben natuurlijk. Tot die tijd staat ze dus nog even alleen. Krijgt ze nou wat meer aandacht van de medewerkers? Ja, zeker. Iedereen is heel lief voor je, ook de bezoekers. Dus ze wordt zeker verwend, ja. Vanavond staat de wedstrijd tussen 2 van de 3 hoogst spelende Zeeuwse voetbalteams op het programma. Goes, de nummer 5 van de 4e divisie, tegen Kloetingen, dat koploper is. Stilte voor de storm op Sportpark Het Schengen, een kleine 3 uur voor de wedstrijd. Er zijn op dit moment zo'n 1400 kaarten verkocht. Maar de verwachting is dat er vanavond zo'n 2000 voetbalsupporters uit de provincie aanwezig zullen zijn bij de wedstrijd. Beide ploegen troffen elkaar eerder dit seizoen al op het Wesselopark in Kloetingen. Dat ging toen zo. Het is het groen van Kloetingen tegen het rood van Goes. En hier is de goal. 9 minuten voor tijd opent Jorik Mijnheimer, overgekomen van Baronie, de score. 1-0 voor Kloetingen. In oktober bleef het bij die ene goal. En Kloetingen werd dankzij die ene overwinning op Goes koploper van de 4e divisie. Dat is het, met nog 8 wedstrijden te gaan, nog steeds. Ja, de zenuwen die zullen langzaam wel beginnen te komen bij de spelers en supporters van beide clubs. Want dit soort wedstrijden die speel je niet iedere week. Het belooft al met al een heerlijk voetbalavondje te worden hier op Sportpark Het Schengen. Het grote aftellen kan langzaam beginnen. En de wedstrijd is te volgen via Omroep Zeeland Radio. Stefan Nijpjes en Tom Druppers doen verslag. De uitzending begint om 7 uur, meteen na Zeeland komt thuis. En de aftrap van Goes Kloetingen is om 7:30. Vandaag, precies 7 jaar geleden, overleed de beste voetballer die Nederland ooit heeft voortgebracht, Johan Cruijff. Maar vermoedelijk is nergens in Nederland Cruijff zo levend als op de zolder van Henk Davidsen in Middelburg. Cruijff, glad, Johan Cruijff. En een weergeloze bovenbal. En wat een goal van Johan Cruijff. Hier in Middelburg is Johan Cruijff na zijn overlijden nog altijd springlevend. Er wordt gezegd dat dit de grootste Cruijff-collectie ter wereld is. Of zoals de legendarische nummer 14 zelf ooit op zijn Cruijffiaans zei: hij heeft alles, dus ik heb niks. En hij, dat is Cruijff-verzamelaar Henk Davidsen uit Middelburg. Nou ja, ik ben ooit als 14-jarig jongetje heb ik een artikel over Cruijff gelezen in de krant dat hij failliet zou zijn. Hij zou wat verkeerde mensen hebben ingeschakeld om zijn vermogen te beleggen. Ja, en dat heb ik me zo zelf aangetrokken dat ik dacht, hier moet ik alles van weten. En vanaf dat moment, dus toen ik 14-jarig jongetje was, ben ik alles van Johan Cruijff gaan verzamelen. Als de Cruijff-collector in 2016 hoort van het overlijden, rouwt hij op geheel eigen wijze. Aan zijn verzamelwoede komt dan even een eind. Maar dat is logisch. Ik heb in het begin even alles wat met Cruijff te maken heeft even opzij gelegd. Ik kon me niet toe zetten om te verzamelen. Later weer wel. Maar dat gaat toch weer kriebelen. En ik heb zoveel leuke dingen door Cruijff mee mogen maken. Dat ik gezegd heb, ja, ik ga gewoon mee door. Maar ik heb in het begin best wel moeite mee gehad. Ja. Ik moest natuurlijk denken aan de enige ontmoeting die ik ooit met Johan heb gehad tijdens de wedstrijd van het Zeeuws elftal in Bruinisse. Want dat was toch wel een bijzondere happening, ook voor mij. Eugène Vach uit Vlissingen speelde in 1983 tegen het Feyenoord van Johan Cruijff. Het Zeeuws elftal verliest dan met 9-0, maar de herinnering is voor de eeuwigheid. Ik zag er ontzettend naar uit en ten meer omdat hij ook aanvoerder was en ik ook. Dus ik mocht hem zelfs ook de hand schudden. En ja, ik heb wel eens gekscherend gezegd, ik heb 3 dagen mijn handen niet gewassen, maar ja, het was toch wel een uniek moment. Een hoogtepunt voor Davidsen is de ontmoeting met Cruijff in zijn eigen woonplaats Middelburg in 2010. Ja, ik stond stijf van de zenuwen. Ik had een tentoonstelling mogen opzetten van Cruijff in het museum in Middelburg. Ik weet dat hij zeg maar, veel meer over mij weet dan dat ik weet. En dat komt af en toe wel eens goed uit. Ja, dat was een hoogtepunt wel in mijn, ik zou bijna willen zeggen, mijn Cruijff-carrière. Ja. 7 jaar na zijn overlijden blijft Cruijff voortleven. En dat is niet meer dan terecht, vinden Vach en Davidsen. Als je nu nog op vakantie gaat, in welke uithoek ook, en je zegt dat je uit Nederland komt, dan is het eerste wat ze heel vaak zeggen, oh Cruijff, Cruijff.
En dat zegt genoeg, denk ik. En ik hoop echt dat er ooit iemand opstaat die echt museum gaat beginnen in Amsterdam. Waar alles van Cruijff te vinden en te zien zal zijn. En daar wil ik graag mijn spullen aan beschikbaar stellen. Zelfs na zijn dood heeft de legendarische oud-voetballer dus nog het laatste woord. Want zoals hij ooit zelf zei, in zekere zin ben ik waarschijnlijk onsterfelijk. De klakson van de 82-jarige Honoré Kleemput uit Sas van Gent draait overuren. Zijn hond Evita heeft namelijk uitgevonden hoe de toeter werkt. En aangezien het hondje bijna overal mee naartoe gaat, krijg je dit soort taferelen. In Sas van Gent zou je deze toeter zomaar vaker gehoord kunnen hebben. Hondje Evita is namelijk nogal wat ongeduldig. Als zij te lang op haar baasje moet wachten, drukt ze gewoon de toeter in. Opschieten! De wachten duurt lang, hè? Wij zaten binnen en zeggen een paar mensen, want wij hoorden het niet. Van wie is die auto daar? Want die hond die zat er te toeteren. Zodoende kwamen we erachter dat hij dat deed. En sindsdien gebeurde het meer. En dat werd opgemerkt en zelfs gefilmd. Op social media en op Dumpert is toeterende Eva honderden duizenden keren bekeken. Wat vindt u ervan dat uw hond zo bekend wordt? Nou, nee, niet zo interessant. Ik hou me liever op de achtergrond. Oké, nog 1 keer dan, omdat hij zo leuk is. Soms was het donker vandaag, dan passeerde een bui, maar soms kwam ook ineens de zon tevoorschijn. Ondanks de wind was het niet koud. Morgen is het buiig, met ook nog kans op hagel en onweer. Pas morgenavond wordt het droger. Ook zondag blijft het niet droog en dan wordt het ook een stukje frisser. En dit was Zeeland Nu. Een fijne avond en ook alvast een heel goed weekend.